Anders. Goedemorgen meneer. Waarom vandaag meneer? Met mij gaat het baie goed. En met julle? Look, nommers uit zijn, zo step in de plek. Jelle klomp gangsters, jelle klomp strips. Jelle klomp pannen, jelle klomp niks. Jelle klomp kunjas, jelle klomp kids. Jelle klomp benders, allemaal het kiss. Jelle klomp vocal, blaas het kiss. Schiet gewoon move, die man is op zit. Hij zo dat ze just step in de plek. Kijk, allemaal op zit, zo slide op, take op, take op, kijk. Die man is vol van een kans, just fight this. Kijk. Allemaal op zit, zo slide op, take op, kijk. Die man is vol van een kans, just fight this. Dus wat was 15, wat ik aan kom aan die hoofdpoot, point kon wat ik step op in opstoel, wie ze strook staan, boos in boos, hij scout. Lei jong binnen die moog, like hol no points, ga bas in die boos, like wow. Kijk je fuck with the boys, like how I know, wat ze jelle zijn nooit, like wow. Kijk je fuck with the boy, ja wie dan weer, maar die fans is op precies zijn, wat is op ballen zijn naaien. Ik heb zo ver gekocht, alles is die nog een kamer, wat crazy on fire, like I'm a members, wat. Hoe kan ik link, hij verkeerd, I'm a from nice, wat I'm a bende, wat. Look, nommers uit zijn, zo step in de plek. Jelle klomp gangsters, jelle klomp strips. Jelle klomp pannen, jelle klomp niks. Jelle klomp kunjas, jelle klomp kids. Jelle klomp benders, allemaal het kiss. Jelle klomp vocal, blaas het kiss. Schiet gewoon move, die man is op zit. Hij zo dat ze just step in de plek. Allemaal op zit, zo slide op, take op, kijk. Die man is vol van een kans, just fight this. Kijk. Allemaal op zit, zo slide op, take op, kijk. Die man is vol van een kans, just fight this. Boys wat erop willen niggas gaat spuiters. Ik het zeker gemaakt dat ik assel ik rein elke dag door met Daniel en strijders. En een koep in het lijkt zo'n spicer. En die heels elke dag en ik dank met die vader dat ik die ghetto escape. Ik zoek het drinken langs mij dat ik rijd. Ik vat me op en ik fokken en race het. Kijk uit, ik zoek een baby wat regelijk. Ik zit in die club maar voor mijn performance day out en dan haal ik een stick uit. Worden jaren net zap ik mijn nek uit. Ik stik uit en dan vat ik de business zodra ze nog wegkijkt. Ik het zo bij je gemaakt uit de rip uit. Jelle maakt voor mijn moves en mijn sick met. Look, nommers uit zijn, zo step in de plek. Jelle klomp gangsters, jelle klomp strips. Jelle klomp pannen, jelle klomp niks. Jelle klomp kunjas, jelle klomp kids. Jelle klomp benders, allemaal het kiss. Jelle klomp vocal, blaas het kiss. Schiet gewoon move, die man is op zit. Hij zo dat ze just step in de plek. Allemaal op zit, zo slide op, take op, kijk. Die man is vol van een kans, just fight this. Kijk. Allemaal op zit, zo slide op, take op, kijk. Die man is vol van een kans, just fight this. Anna leer die een beetje. Je kent geen plus 1 nie. So dom, je sê my paas my been. Hoe vertraag is jy nie? Leer, moet een beetje leren, joh. Leer een beetje wiskunde. Leer een beetje die boek, man. Leer een beetje die boek. Anna leer sy. Anna is so dom, leer. Ek sal maar loop by die klas. Meneer, hij komt vragen 1 plus 1 is mijn pa zijn been. Wat? Hij vraagt ons dat is 1 plus 1, meneer. Wat is 1 plus 1? Kom ik vragen van jou, wat is 1 plus 1? Ja, ik waar niet, ik kan lopen. Waar ik denk. Ja, meneer wil van mij komen zeggen. Ik ga niet lopen zo'n school doen. Je wordt pas in charge en de government dat je school die nog gaat. Je komt vragen, lijkt het jouw school doen. Zit jouw school doen niet? Ik kan lopen, ik waar niet. Ja, dat wil van mij. Wonder waar is die hoof weer? Wonder waar is hy? Elke dag is so oorvat. As jy sy skool doen nie. Jezus. Nuwe jaar, nuwe probleme weer. Ek het geblik by sy bliksems huis. En is lus vir die skool weer. Hey. Kom maar aan. Ja, meneer, hoe gaat het vandaag met meneer? Het gaat goed, meneer. Ik heb weer problemen nou, te vroeg van die jaar. Ik wil heen meneer met ons kors. Hij moet niet meer school toe komen. Alsjeblieft toch. Ik heb meneer wil heel veel gezoek hier buiten, man. Wat gaan dan waar? Krijg meneer zo weer. Kantoren gaan en dan zei meneer is ja, niet kom meneer. Dank. Ja, ik nou weer hier. Hoe zei die, wist die wat je problemen geeft zo? Zal hem nou uit soort, wist die kwam wat je zo problemen geeft in je klas? Touwtje baboen. Baboen. Maar sy human being, sy pa sy baboon. Hy wil luister nie. Ek sê hoeveel keer, luister boetie. My so wys, dis sy pa baboon. Ken nie stel, weet is wat is 1 plus 1 nie. Maar ek het net in jou posisie. Ek nodig net jou help om te skors. En nooit weet dat jy nie skors. Ek kom stuur die kinders nie. Praat soos hy wil, vloek soos hy wil. Ek lus hom al sy klap gegee, maar nee man. Ja meneer, ik zal er nou uitzoeken en ik zal hem nou schors. Meneer kan enige tijd die vorm gemalen aan die kantoor. Ik denk zo meneer moet maar samen op die klok.
Hij doet dit dan van graag 5 af van. Ik word hij doen al die dan wat van laarschool af. Nou in de zwarschool, die is jij laarschool dat hulle so hoor gevat op laarschool. Sal dit nou uitson wat hulle skors word 2 weke by die huis lê. Dan kan jy weer terugkom. As jy nie terugkom, ja, gaan ek kom van die lys af al. 1, 2, 3. Kom maar binne meneer. Ek sal nou meneer slaap en so. Meneer, waarom meneer zo goed aanval is op? Ja. Ja, wat? Dank u. Het is ook klaar ingevallen. Zo, meneer, weet meneer waar toe gaan dit brief wat meneer ingevallen? Die brief gaat naar de government toe. Naar de SGB gaan die blijven malen. I surrender. Oké, zodra die heilige nou is het voor de leerder. Zie ek is een controle van die leerder so goed op? I surrender.